Hoi, leuk dat je weer kijkt naar het YouTube kanaal van Play Today. Mijn naam is Jip, ik werk hier al 8,5 jaar, bijna even lang als Pieter. Die kennen jullie wel, van de Wegplatenfilm en van de Tijger natuurlijk. Hè? Vandaag heb ik het voor elkaar gekregen, Star Wars. Ik ben een hele grote Star Wars fan, degenen die in de winkel komen die weten dat misschien wel. En ik heb voor jullie de X-Wing Starfighter. Het vette is, mijn allereerste Lego Star Wars set was ook een X-Wing. Dus ik word hier heel erg blij van. Een beetje nostalgische gevoelens. Ik zal hem er even bij pakken, ik heb hem meegenomen. 15 jaar geleden, in 2006, was dit de allereerste Star Wars set die ik kocht. Zoals je ziet is er heel veel veranderd in 15 jaar tijd. Qua aantal blokjes zijn ze ongeveer hetzelfde. Maar Lego wordt natuurlijk steeds mooier, steeds gedetailleerder. We gaan hem zo meteen bouwen, dus ik ben heel erg benieuwd. Ja, ik pak de doos er even bij. Het is een hele mooie compacte doos. Je kan er ook goed voor sparen. Het is te overzien als je goed je best doet met je zakgeld. Kijk, er zitten 4 poppetjes bij, die zijn hier goed zichtbaar. Natuurlijk kunnen de vleugels openklappen, dat gaan we straks allemaal zien. Op de achterkant zie je dat R2-D2 zijn eigen plekje heeft. En nog wat details worden uitgelicht. Ik vind het een hele mooie doos, wit hè, past goed bij Star Wars. Er hoort natuurlijk ook een tegenstander bij, jawel, de TIE Fighter. Ze zijn tegelijk uitgekomen dit jaar, ook op schaal met elkaar, dus je kunt heel goed allebei bouwen, spelen of neerzetten. En nog splinternieuw, de Imperial Shuttle. Dat is wel een joekel. Nou, daar gaat hij hoor, we gaan hem opentrekken. Rammelen maar. Het boekje natuurlijk. Een mooi stickervel. En maar liefst 1, 2, 4 zakjes. Bouwen maar. Zakje 1 is klaar. We gaan door naar zakje 2. Er waren nog een paar reserveblokjes over. Gelukkig ook een lightsaber, dus als Darth Vader komt, dan kan ik mezelf verdedigen. De volgende 2 poppetjes zijn ook klaar. Ik heb hier Princess Leia, die kennen jullie allemaal wel. Dat is natuurlijk heel bekend. Helaas leeft ze niet meer, maar als Lego poppetje leeft ze voort. En het andere poppetje, dat is een beetje een wat onbekender persoon. Maar dankzij deze meneer hebben ze de Death Star opgeblazen. Want hij heeft uitgevonden waar de zwakte zat om hem kapot te krijgen. Ik vind dat hij een ereplek verdient. Toen viel hij om. Ja, we zijn alweer bij het allerlaatste zakje aanbeland. Zakje nummer 4. Ik kan niet wachten tot hij af is. Ja, jongens, hij is klaar, zoals je ziet. Het was ongeveer een uurtje bouwen. Het eerste zakje is de neus. Daarna krijg je een stukje techniek. Hier zit heel veel techniek. Dat is vanwege het vleugelmechanisme. Met 1 druk op de knop gaat hij open. Zakje 3 dat is voor 2 vleugels. En zakje 4 is voor de andere 2. Anders vliegt hij scheef. Ik heb Luke Skywalker er even ingezet. Onze stoere piloot. R2-D2 zit erbij natuurlijk. En hij kan schieten. Hey, kijk nou! Het lijkt wel 2006. Daar komt mijn oude X-Wing aangevlogen. Rechtstreeks uit mijn jeugd. Het is wel heel vet om ze zo naast elkaar te zien. Je ziet dat er best wel wat is veranderd in 15 jaar tijd. De kleuren zijn wat gelikter geworden. Heel veel donkerrood in plaats van rood. Leuke accentkleuren. Hij is wat gladder afgewerkt. En wat meer details natuurlijk. Wist je trouwens dat dit de 10e X-Wing is op deze schaal?
Ze hebben ook heel veel kleinere gehad. Ook hele grote van de UCS-serie bijvoorbeeld. Totaal wel meer dan 30 verschillende. Maar dat in 22 jaar Lego Star Wars alweer. We gaan nog even naar wat details kijken. Allereerst de cockpit natuurlijk. Met het besturingssysteem voor Luke Skywalker. De neus is heel mooi afgewerkt. En ik vind ook de manier waarop die een beetje spits toeloopt. Hebben ze met een soort scharnieren hebben ze dat heel mooi gedaan. Er zitten leuke technieken in. Je hebt natuurlijk de vleugels. Ja, die lijken een beetje op elkaar omdat je eigenlijk 4 keer een soort van hetzelfde bouwt. Ja, het mechanisme zit heel goed in elkaar. Ik vind hem sowieso heel gelikt. De kleuren zijn mooi. Veel donkerrood, maar ook gele accenten vind ik heel gaaf. Achterkant mooi afgewerkt. 4 motoren natuurlijk. En het landingsgestel. Enige nadeel, deze zit een klein beetje los. Dus die kan er afvallen tijdens het spelen. Zijn we alweer aan het einde gekomen van deze video. Ik vond het heel leuk om deze set te bouwen. 474 blokjes aan bouwplezier. Ik kan het je zeker aanbevelen. Abonneer op ons kanaal kan hier beneden voor nog meer coole Lego video's. En we zien je graag de volgende keer bij Play Today. Doei!